op. Nou, ik kan ook even direct... Ja, kijk. Shit, oké. Ik dacht als ik binnen 40 seconden een kijker heb, staat topchat 1, maar ik denk dat ik er ben. Ik heb deze stream even 20 seconden tussen berichten mogelijk gemaakt, want ik vind dat gewoon wat fijner, want de vorige stream werd een klein beetje gespamd, maar dat geeft niet. ...20 seconden is ook niet zo lang. Zo kort als deze video nu is. Oh, nu is This is the story of a man named Stanley. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427 and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day of every month of every year. And although others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this job. And Stanley was happy. And then one day, something very peculiar happened. Something that would forever change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him instructions, call a meeting, or even say hi. Never in all his years at the company had this happened, this complete isolation. Something was very clearly wrong. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. But as he came to his wits and regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No, this couldn't go any way except badly. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Ja, ik heb niet 5 en 1/10 speakers. Ja, het hoort ondertiteling te zijn, maar dat boeit niet. Ja, sorry als het niet werkt. Very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Oh, kut. Ik klik per ongeluk op de Windows knop. Ja, het is niet alsof je zoveel kan zien dan. Ah, wat is er nu gebeurd? Ja. Here it comes. Deze keer luister ik niet. Direct. Oh. Dat ben ik goed in dit kutspel. But Stanley simply couldn't. Startspel. Ik wil niet dan dezelfde. A soft wind blew outside and perhaps rain started, and if it did, it stopped shortly after. Stanley hoped that he would one day see weather.
When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Ah, yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. Stanley simply stood here, drinking it all in. Yes, really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Stanley sat around waiting for more dialogue, but when a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think... But in his eagerness to prove that he is in control of the story and no one gets to tell him what to do, Stanley leapt from the platform and plunged to his death. Good job, Stanley. Everyone thinks you are very powerful. Ik ga nu de machine weer aanzetten. Ik heb dit best vaak gespeeld. Even now, Stanley's office was a distant memory. What did it look like? There was a computer, perhaps, and a painting. Was it a painting or a photo? He could no longer recall. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. There was nothing here. No choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here. It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. Are you really still in the broom closet? Standing around doing nothing? Why? Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused.
You do realize there's no choice or anything in here, right? If I'd said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. I never would have thought to mention it. Maybe to you this is somehow its own branching path. Maybe when you go talk about this with your friends, you'll say, "Oh, did you get the broom closet ending? The broom closet ending was my favourite." I hope your friends find this concerning. Stanley was fat and ugly and really, really stupid. He probably only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. That or with drug money. Also, Stanley is addicted to drugs and hookers. Well, I've come to a very definite conclusion about what's going on right now. You're dead. You got to this broom closet, explored it a bit, and were just about to leave because there's nothing here, when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person at this computer is dead. He or she has fallen prey to any number of your countless human physiological vulnerabilities. It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place at the computer, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right, when you've done that, just step out into the hallway. Ah, second player. It's good to have you on board. I guarantee you can't do any worse than the person who came before you. You too? Unbelievable. I'm at the mercy of an entire species of invalids. Perhaps there's a monkey nearby you can hand the controls to. A fish? Fungus? Look, you can hammer out the details. I'm not particularly picky. I'll just be waiting for when you're ready to pick up the story again. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Wat een scat-talent. Descending deeper into the building,
Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. But of course, Stanley thought better of it and realized he simply had too much to live for. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Ben je nog steeds? No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable. Wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy or sad. Hier is het ding. De game heeft ook een fijne audio die wel handig is. Maar ik doe wel het volume. Muziek doe ik eigenlijk daar. Maar dit wil ik wel een klein beetje houden. Ik heb ook The Force, dat is ook wel grappig om eens een keer te doen, maar dan ben ik echt fucking slecht. Or content, walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. 10 pond grutte, 10 pond kaas. 1 minuut is de baas. Maar de baas was niet thuis, dus hij ligt in het ziekenhuis. Maar het ziekenhuis was gesloten. Toen ging Willem naar de kloten. Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control?
Oh, Stanley, well, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say, 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going, what all this means. I barely know where to start. What's that? You'd like to know where your co-workers are? A moment of solace before you're obliterated? All right, I'm in a good mood. You're gonna die anyway. I'll tell you exactly what happened to them. I erased them. I turned off the machine. I set you free. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside. Or dat je hem wel nog steeds een beetje kan horen. Want het is natuurlijk wel belangrijker dat je mij hoort, want ik ben hier de streamer en niet Gerard, de almachtige. Ja, hier kan ik verder niet heel veel. Hoezo ben ik een poep over? Jij bent hier degene die naar de kloten ging. Ja, we gaan hier gewoon lekker chillen. Lekker gezellig. Zeg maar wat tegen mij. Vragen. Doe iets. Vragenspel. I almost hate to see it go. Ja, je kan but I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. Weet het, episch voor die 30 seconden nog, hè? 30 seconden. Left, but I'm enjoying this so much. Yeah. You know what? To hell with it. I'm going to put ja, ik heb net echt een van de betere. Oh shit. Godverdomme, ik wil niet meer tijd. Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you, running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. These numbered buttons, no, these colored ones. Or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save kans dat we wel eens een keer een spel zou kunnen spelen. Stanley? Maar vraag eens voor een spel. Ja, je kan niet 20 spellen achter elkaar doen. You have any idea what your purpose in this place is? Stanley. Maar Kip is You're ook in for cool. quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made Satisfactory is dan iets wat ik kom. This is not a challenge. It's a Maar de Force, tragedy. aangezien You dat wanted to fucking control this world, that's is fine. dat ik gewoon But mensen I'm going to destroy it first. Ja, derde simulator kan ik ook. Dank je voor de tip. Take a look at the Ja, clock, ik ga dat ook wel Stanley. doen. That's 30 Derde seconds you simulator have left to heeft nu een struggle. beter deal. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here. Just you being blown to pieces. Maar je vergat wel even 4 of 5 A's daarbij te doen. Maar ik ga wel eens een keer derde simulator doen. Dat is ook echt van de spellen die ik heb. Or don't. It's all the same to me. All a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say gelukkig nieuwjaar! Hij eindigt op 9 milliseconden. Ze kunnen niet eens een nucleaire bom goed af laten zetten. Nu ga ik weer spelen. Wat gezellig. Ding om mijn arm. Jij mag mijn
All of his Waarom co-workers ben were ik een gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Jij mag Perhaps he had vertellen wat simply ik moet missed a doen. memo. Dus voor mij voelt het wel alsof veel moet wachten voor jou te koken. Maar wat moet ik doen? Ja, ik wacht heel even tot die vraag bij jou komt. Jij bent mijn enige kijker op het moment, dus jij hebt alle macht. Als er meer mensen zouden kijken, dan zouden er meer mogelijkheden zijn. Maar jij hebt de macht op het moment. Oké, nu hoor je je als goed de vraag te hebben. En je hebt letterlijk 3 seconden geleden hond gezegd, dus het duurt nog heel even dat je daarbij komt. Dus. Ja, en ik ken jouw kind echt, dus ik weet wel wat in sommige situaties ik moet doen. Ja, ik ga gewoon doorlopen en als jij iets wil zeggen, ik wacht wel een paar seconden, misschien zo'n 30 seconden. Nou, ik denk dat ik eigenlijk... Fuck, ik vergat iets. Want ik probeer ook gewoon wat endings te krijgen terwijl ik speel. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. Oké, ga een appel eten. Appels zitten niet in het spel. Het gaat om het spel. Je kan een appel pakken als je wil, maar... Ja, dat werkt niet echt. When Stanley came to a set of Shit, 2 zoals open ik doors, die poep he achter entered je the oor, door on dat his ik left. daar niet naar luister of zo. Want elke keer is het zo dat hij dan 2 dingen wil. Of ik ga nu naar links, of ik ga nu naar rechts. Ja, ik wacht even tot jij die vraag krijgt. Oké, nu hoor je die vraag gekregen te hebben. En dit is een stuk slow met de vertraging die er is. En jij hebt wat smoother hebt. Ik heb het best smooth, maar als ik daar naar kijk is het best choppy. Links, oké. Dit is de kant trouwens dat hij wou. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Het is een broomcloset. En hij wordt daar heel boos van. Wacht, dan zet ik wel even het geluid harder. Kan je mij iets minder horen, maar dan het is best grappig commentaar. Ik ben al 1 keer goudvis. Wat heeft die er nu weer te maken? Maar ik heb het al 1 keer gedaan. Hij gaat het zeker niet leuk vinden. Oh no, no, not again. I won't be part of this. I'm not. Ik zet nog wat harder. Oh, kut. Opties, audio. En op het hardst. Going to encourage you. I'm not going to say anything at all. I'm just going to be patient and wait for you to finish whatever it is you enjoy doing so much in this room. Please take your time. Ja, het is goed, het is al een beetje koud. Oké, wat is het zo? Gewoon in dit hoekje zitten. En fucking hard werken, man. Maar, ja, vorige keer dacht ik dat ik het hier van spelen was. Maar ja, laat het. Als ik nu, was het goed zo dat over 1 Kikker probleem dan denk ik Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Wachtmuziek. Dit is je wachtmuziek. Want er is een delay en dat kan ik niet voorkomen. Dit is je wachtmuziek. Wachtmuziek. Dit is je wachtmuziek. Er is een delay en dat kan ik niet voorkomen. Door iets. Ik zal wel wachten totdat je antwoordt, want ik zal wel muziek veel kunnen doen. Er is een kans dat die man boos wordt omdat ik niks doe. Hij wil dat ik omhoog ga, maar dat wil ik liever niet doen. Maar jij hebt de keuze, dus jij doet het maar. Dus succes. Omhoog of omlaag, omhoog of omlaag. Wat wil je hier doen? Eentje is cool, de andere is cool. Beide zijn hinderlijk, maar cool.
Ik ben zo goed in zingen. Je moet omhoog of omlaag gaan, pingwing. Doe maar wat. Je mag het verzinnen. Succesje mee of je laat me paar zingen. 30 minuten gespeeld al. Maar je was er maar voor zo'n 10 minuten dat je gekeken. Was er niet zoveel gebeurd? Oké, dat is hetzelfde. Wat er net gebeurd was. Dus ik verander nog niks. Ik zet mijn ding weer neer zodat ik kan spelen. Dus succes. Je doet letterlijk niks. Hier kan je toch niks doen. Oké, ik ga kakken. Ik weet dat je dat leuk vindt. Ik ken jou wel. Autistische shit. Because the boss knows that what the boss says goes. If the boss suffered losses, then that's what the boss goes. Oké, dat is echt achterlijk. Extreme Barefoots. Gel. Dat is niks op de kom hier. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. What could it mean? Stanley wondered aloud to nobody. He began wildly tearing through papers on the boss's desk, pulling books off the shelf, looking behind paintings, desperate for clues to his situation. But his attention was caught by a keypad behind the boss's desk. What could its purpose be? In fact, this keypad guarded the terrible secret that lay buried below his feet. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Stanley just sat around. Stanley simply began entering random codes into the keypad, knowing full well the sheer statistical unlikelihood that this would ever result in a correct combination. If he knew that the combo was 2845, it would be another story entirely. But no. 2845. Forgot, but it turns out that the panel's emergency override kicked in, and the door just opened all by itself. And Stanley got the hell along with the story. Well, whoop-de-doo. Kut, daar klikte ik niet eens op. Oké, ik ga. Zo meteen komt de volgende keuze. Dus dit is al klaar. Oh, lekker. Als je verkeerd kiest, doen we hetzelfde dat we vorige keer deden en dat zou saai zijn. Maar jij zou het gebeuren. Maar dat zou heel kut zijn. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. Zodat je Mind Control Facility of ontsnapping wil. Maak even wat je kiest. Vooral met echt niks van maakt. Maar eentje heb ik al gedaan, dus doe maar liever niet. Kaap nog even. Poepie. Stop met random shit in te voeren als ik zeg dat er bijna een vraag komt, hè? Oké, ik ontsnap. Succes, man. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death.
The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Oh. En dat is hoe het gaat. As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Als je dit content vindt, dan is jouw smaak kut. Want ik doe letterlijk niks. Alle coole emoties bij die los zijn voor YouTube zijn eigenlijk nu al weg. Je hebt minste doos van. Oh, ze zijn naar rechts. Wacht, maar dit is niet wat ik bedoel. Ik kan een high five geven van 1,5 meter. En dat deed ik letterlijk net. Willem, achter is. En achter is. Denk die, oh die man is gek. Dat is 431 of 436. Een kamerplan. Nu ga ik op. Dit zijn random dingen. Hier is een oorlogplek. Oh, ik ga door op R blijven zitten, want dat is zo saai. En dit is winterkamer met From James Peters. Ik ga dat niet lezen, want dat is een TLDR. Maar ik ga dat nooit niet in mijn hoofd lezen, want ik ben slecht. Waarom zeg je nu wat? Ik ben een pedo. Oh! 3, 2, 1, 0. Gelukkig nieuwjaar. Dat deed letterlijk niks. 6 lig in E. Cargo lift, daar ben ik geweest. Ik stuur veilig Kikker de dood. Daar ben ik nog niet geweest. Het ziet eruit voor iets als een jood. Dit is terug 2 opties. En ik ging naar de bloempost. Zijn het ook gewoon mogelijke opties? Oh, de computer.
staircase moet ik dan naar achter. Nee, ik ga via naar voren moeten naar links. Naar rechts. Ik ga verder met zitten. Dat is een video. We gaan door. Die kant is gesloten, dus ik ga weer omhoog. Het is gegaan. Dat is dan moeilijk en flikker. En nee, waarom ze op trappen staan. Maar dat is toch zo leuk. Dat is waar ik en dit weer ook. Dat ook. Paarden, ze zijn voor andere realiteit. Die ik dan nog gaat doen in deze stream. Waarom ga je niet dood? Het is niet zo slecht als dat kunt. Het is misschien bedoeld dat deze mic niet voor is net elke man die het anders bekeken. Had dat dan lekker wel? Ik herinner niet dat je daar omlaag kon gaan. Dat is zo erg leuk. Ik ga het volgende keer gaan proberen. Oh, dat is er natuurlijk nog. Ik ga deze nog klikken. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Ik heb geen idee Can you wat ik net see? deed, maar Can you het see gebeurt how ook much niet. they need one another? Oké, zij is even heerlijk als de andere narrator. Dus nu ga ik mooi. Dus nu ga ik mooi lekker de geluid weer omlaag gooien. Nu dat omlaag is, ga ik dus No, mooi perhaps lekker not. dood. Sometimes Ik heb geen these things idee wat in cannot dit be hartstikke seen. gebeurt. Kikker emoties accuraat. But listen to me. You can still save those two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time En eindelijk is mijn dood waar. Het duurde lang genoeg. Eindelijk is het zo dat ik nog eentje ga doen. De volgende mogelijkheid die ik ga maken wordt jouw keuze alweer. Maar ik ga er niet voor vragen. Je moet gewoon zo snel mogelijk reageren. Laat het maar snel genoeg zijn. Maar als het niet kan, dan doet het voor jou lekker pijn. Ik zeg je, ik heb geen idee wat ik zeg. Ik ga jou niet martelen. Dat doe ik alleen als ik bij jou in het echt ben. Maar dat gaat lang niet komen. Elke keer dat ik mensen vermoord, is het weer de trein. Moet ik een liedje doen over treinen? Oké, dat is oké. Maar als eerste praat ik over de aardappel. Die zit voor mijn neus. Ben ik gecrashed of zo? Nee, het spel is gepauzeerd. Ik ga het gewoon opnieuw afspelen, want dat is zo leuk. Ik ken een YouTuber die een leuk liedje maakte over een aardappel. Ik ga die zo meteen in de beschrijving zetten, want die is zo leuk. Het is echt heel grappig en ik denk dat jij hem leuk gaat vinden als een YouTube-video. The meeting room. Yes, that's where everyone would be. Stanley just needed to get to the meeting room, and from then on, he would never be alone ever again. Dat is niet mijn naam. Ik ben de Kikkerman en Stanley. En blijkbaar eet ik vaak banaan. Ik heb geen idee wat ik zeg, maar dat is maar de waarheid. Hij ging gewoon uit, dat is echt scheid. Maar dat is wat er gebeurt. De waarheid is zo kut. En hé, dat is ook 417. Nee, wacht, ik ben toch 417 of is dat 427? Maar dat boeit lekker niet. When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. Oh, geweldig. Hij bestaat nog. Wow. Yes, this room. What a beautiful room. But eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. And so he detoured through the maintenance section, walked straight ahead to the opposite door, and got back on track. Kan ik deze kant op lopen? We gaan nu kijken. Oh nee, dat kan dus mooi niet. Laten we kijken wat er gebeurt. Zo doe ik iets. Iets doen is moeilijk, dus ik doe maar random shit. Random shit doen is zo Yet there was not a makkelijk. single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Kan ik dit openmaken?
Ik heb nog steeds niet over een trein gezongen. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Waarom ben je bang? Ik vermoord iemand. Ik heb nog niet iemand vermoord in de laatste 3 dagen. Dat is totaal niet waar. Ik heb niemand vermoord. Zeker niet. But Stanley just couldn't do it. He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished. His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange, this can't be real. And at last, he came to the conclusion that it had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming! Hij explodeert. This is all a dream. Oh, Als je veel bobbel doet, finally found dan an answer, is het an gezellig explanation. en His dan co-workers doe je weren't goed. actually gone. Want He als de wasn't going trein to lose his dat job. doet, He wasn't crazy after all. moet. And he thought to Oké, himself, ik moet I niet zingen suppose over I'll een wake up banaan. soon. I'll have to go Ik back to heb my boring zo'n real-life lange job pushing buttons. banaan. I may as well Sommige enjoy this while mensen I'm still geloven lucid. dat niet. So, Als he ik imagined een himself banaan flying voor and began to zal gently laten float zien. above the Oh ground. fuck, ik vlieg. Oh Then he nee, oh imagined nee, oh himself nee. soaring through fuck, space tik on a me over. magical starfield, and it too appeared. Als It was ik so een much fun, banaantje and Stanley ziet, marveled that he had still dan not woken up. sterf ik van How de was he verdriet. remaining so Die lucid? bananen And then zijn vaak perhaps the zo klein strangest als question je of het them all vergelijkt met entered mijn Stanley's head. meesterbrein. One he was amazed he Oh hadn't asked himself fucking hell, sooner. ik ben slecht met Why rijmen. is there a voice in my head Ik dictating moet zingen everything over that I'm Kikker, daar doing ben and ik blij thinking? mee. Now the Kikkers voice was zijn zo describing cool, itself ja, being ja. considered by Stanley, who Kikkers found it doen het particularly goed, strange. ja, ja. I'm dreaming about Kikkers a zijn voice fucking vlakbij describing me, uitsterving. thinking about how it's Aangezien describing my vervuiling thoughts, sterven he ze thought. bijna. And while he Zo thought it erg all vlakbij very is het odd ook and weer wondered if niet, this maar ze voice zijn spoke to all omlaag people gegaan in in their dreams, populatie samen the met truth ook was that, of amfibie. Ik course, denk dat het wel een this was probleem not is, a maar dream. ik ben niet How could goed it met be? die shit. Was Stanley simply deceiving himself? Maar als Believing that ik if dan he's weer die asleep, he doesn't pinguïns have to take ziet, responsibility for dan himself? denk ik aan Stanley Antarctica die is as verdwijnt. awake right now Als as he's ever Antarctica been in his verdwijnt, life. dan kunnen kikkers Now, daar hearing the wonen, voice speak ja. these words was Als quite a de shock to kikkers Stanley. daar wonen, After ja, all, he dan knew is for het zo certain dat beyond ze a blij doubt zijn, that this ja. was in fact a Mijn dream. favoriete Did the kikker voice not ooit see is him een float Beelse and make the boefo. magical stars is just a een moment band, maar ago? dat How is else would the oké. voice explain all that? Beelse This voice was a boefo's part of zijn himself gewoon in too, Madagascar surely, zitten op surely, een ark, if he maar could dat just... boeit niet, want He would boefo's prove zijn it. cool, het is de He would grootste prove kikker that he ooit. was in Ze control, woonden in that this Madagascar was a dream. met een prooi. So he closed his Laten we eyes gently, raden, het was and he invited zichzelf. himself Ja, to het wake was up. zichzelf, dus He dat felt gaat the lekker. cool weight of the blanket on En his toen skin, een kikker the press eens een of the keer mattress on his back, schoot the hij fresh de air of a hele world trein outside this dood. one. Nee, jij Let wist me niet dat wake ze up, he gemixt thought to waren. himself. Had ik nog iets I'm through with anders? this Nee, ik dream. had poepies. I wish it En to daar be ga ik over. mooi niet over zingen. Let me go back to Je my kan ook job. zingen over het feit Let dat me je bang continue bent voor pushing mij. the buttons. Maar als Please, je it's all I met want. een banaanpistool I de want my trein apartment doodschiet, and dan my wife vraagt hij aan de my conducteur job. of hij naar All I de want is school my toe life mag. exactly the way Want it's hij always woont been. My life hij is woont normal. in Amerika en I daar am mag normal. dat zeker weten. Everything will be Als fine. hij naar de school gaat met zijn banaan, am dan stopt hij okay. zijn banaan in de bek. En als die banaan in de bek zit, schiet hij graag. En als hij geschoten heeft, dan is hij terug Stanley voor je began angst. screaming. Please, Ik ben someone wake Kikker. me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. Melk. I am real. Please, just someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my Ja, als je voice? niet de chat Who bekijkt, am I? dan Who am die I? grap echt een stuk minder grappig. And Maar everything gewoon een random went milk black. emoji. En het feit dat het later klinkt, is gewoon Stones te beter. En ik hoor This is gewoon the rond story met of mijn a woman microfoon named en het moet Mariella. echt raar klinken dat ik dan de hele tijd... Mariella woke up on a day like any Bye. other.
She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments she considered the strange man. He was obviously crazy, this much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Dat is bijna altijd wel een E, want het is zijn eigen klemtoon. Dus als je, stel je hebt... Ik weet echt op het moment geen één woord die E met die dubbele punten erop heeft. Maar boeien! Boeien! Ja, ik weet het. Ik ben echt fucking grappig, hè. Fucking grappig. Wait, Stanley thought to himself. Am I sure that the orders stopped coming in? How is that possible? They never stopped. Surely I was mistaken. Oké, dus dat zo is. Oké, miste. Maar kan ik alsjeblieft niet over een liedje maken, maar over iets anders? Oh ja, dit is wel leuk. Haha, je bent nu blind. Get fucking wrecked. At first, Stanley assumed he'd broken the map, until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Oké. Wacht, moet ik klikken of zo? Ik zoek op mijn telefoon heel even op. Then in that case we'll continue. But now, here comes the real question. What do you think would have happened if you had told me that you wanted this to stop? Do you think it would have been particularly different? Would I have taken the same idea but rephrased it superficially to fit that answer? Perhaps you never would even have thought of it if I hadn't brought up the issue in the first place. Je spreekt het als now, een E uit. Will it Dus be ik kan worth nog it for praten you to over restart and then come back here just to do the other option? Clearly, this whole gag takes some time. What if the other option is even longer? How long will you spend in total just to have heard all the narration? Oh, and this is rich. Perhaps you've just played the other option, and now you've come to see what happens in this one. So, what do you think? Which choice was the better one? Imagine if you had selected continue on your first playthrough, how tantalizing it would be not knowing what happens when you pick the other option. Indeed, you are one of the lucky ones. Though if the other option is really miserable to listen to, then perhaps you're not. In fact, I'm just going to say that no one who's listening to this is lucky. Well now, I've built up the other option so much that I'm going to stop talking and leave you to your decision whether to come back here, continue with the game, or just sit in this spot forever and ever. Cheers. Cheers, man. Cheers, mate. Ik moet eigenlijk gewoon leren om met mijn linkerhand te gamen. Zodat ik dan mijn microfoon hier heb. Want ik heb mijn computer op de rechterkant in plaats van de linkerkant. Zodat ik, weet je dat, vertel mij niet hoe mijn camera eruit ziet. Just a step through this door, Stanley thought to himself, that's all I need. If I can make it through this door, I can make it through them all. No matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his co-workers. At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes.
Ik ga het op So, half spelen. now that you're here, what do you Ik heb think? best wel wat Isn't this a over te fun zeggen. and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want, like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit. Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. Kijk, nu gaat hij voor me zingen. There was... Wacht. Ik zet hem ietsjes harder. Ben je er nog? Want je geeft me geen idee voor het liedje. Once was a man named Kikkerman. Stanley, who people considered so manly. But the truth Fucking must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of Vooral jou glutton. moet het klikken om jou He te did it all day in a Ik ga er over jou meaningful zingen, way. want dat maakt But het his zoveel brain beter als ik had ga long zingen. ceased to Als je mij function. gaat zingen en jou gezing. Which is why he is in Wij this kunnen beide parable. niet zingen, maar dat is zo And leuk. lives in Als je existence dan die quite één persoon die terrible. kijkt hem gewoon zo boos And if you maakt are en not denkt, strong dat is toch and zo keep leuk. playing Als ik along, iedereen you boos maak die too dit kijkt, dan is het will best. become quite Als ze unbearable. boos worden, dan is het zo dat ik nog steeds views You krijg. too En als dat will getal maar become hoger quite gaat, dan word ik unbearable. echt fucking blij. Als dat getal hoger gaat, dan is het voor mij voorbij. Ik heb nu zich gewoon mal aan het doen. Oh, de macht van de kikkerman. De kikkerman is zo machtig. Hij kan totaal niet zingen. Maar dat is het enige, zijn enige zwakte. Waarom staat dat gigantische veld met ik erop? Je mag wel inzoomen, dat kan je door in te doen. Ik heb geen idee waarom die ik er is, maar als die ik er is, dan is het maar een ik ervoor. Maar als eerste was die ik er niet, dus wacht, ik was er de hele tijd. Oké, dat zag ik niet, sorry. Maar zat hij in een vorige stream? Wacht, ik moet dat nu zoeken. Nu kan je nu niet je muziekidee maken. En de vorige zat er niet een ik, maar nu staat er wel een ik. Wat voor muziek moet ik maken? Of moet ik het nog steeds over de E hebben? E. Oké, ik ga een woordwiel maken. Zo'n wiel maken. Roulette maak ik. Het internet. En dan ga ik gewoon alles wat jij, alle abstracte woorden die jij gezegd hebt in de chat van vandaag, ga ik gewoon samenzetten. Nee, ik wil niet Wikipedia, ik wil een roulette maken. Kijk, nu stopte die. Omdat jij niet snel genoeg was. Er is een hoge kans dat je gewoon geliefd was, maar... Nee, dat lijkt me niet een keuze. Welke keuze moet ik maken? Welk onderwerp wil je doen? Anders. Onderwerp. Stream. Ja, ik ga gewoon 1 liedje maken en dan ga ik kappen, want volgens mij ben je geliefd. Gebruiken. Oké, wacht even. Het zal beginnen met een moeder toevoegen. En de volgende ding wat die zei uit het niets is... En het volgende ding dat hij zei was... Jij geit! En ik ben daar zo gecomplimenteerd op, want die geit was bedoeld als the greatest of all time.
Het volgende ding wat hij zei was kippen. Ik weet dat er een vraag bij zat, maar dat boeit me echt geen flikker. Het volgende ding wat hij zou gaan zeggen is kat-emoji. Die kat-emoji ga ik een emoji doen, terwijl het alleen maar voor mijn comedisch effect is. Ik zit te zoeken voor een goed kat-emoji, maar er zijn geen één. Dus ik zet degene die zit als een hond-emoji, maar dat is niet een hond-emoji. Over hond gesproken, daar gaan we naar de volgende. De hond is er en nu gaan we verder naar links. Er was een appeltje tussen. Over appeltjes gesproken, dat is wat ik na de stream ga eten. Het volgende ding wat hij opeens abstract zei was links. Het is totaal niet met context, dus daar gaan we naar heen. Het volgende ding wat hij ging zeggen was goudvis. Goudvis is zo gezellig en zo lekker en zo fris. Ik heb nog nooit een goudvis gegeten, ik beloof het je. Wat? Hoort bij he, maar het was nog zo leuk. Het volgende ding wat hij zei was hoog. Dus ik ga het als haai invoeren en doe alsof het over drugs gaat. Het volgende ding wat hij zei was poep en poepie. Ik zeg het maar als eentje, maar ik schrijf beide. Ik ben dyslectisch, dus dit gaat veel tijd kosten. Het zal een uur geweest. Dit spel een uur spelen, dat is slecht voor je gedachten. Ik ben benieuwd of de narrator nog wat gaat zeggen van mijn zang. Ik weet niet of die blij is of dood wil of wat. Volgende ding wat hij zei was Brian emoji toen Kikker. Maar die Kikker die kwam later terug. Dus daar blijft het bij. Brian ga ik gewoon als letters doen. Zoals al zei je dat in emojis. Het volgende ding was wat Thomas wat je zei. Ik ben dat niet. Het was een random kijker van mij. Het volgende ding wat hij zei was dat hij angst had voor mij. Ik schrijf het op als angst en ik vergat er een bij. De trein was er nog steeds, die laat ik je rijden. Het wordt nog steeds een liedje, daar moet je voor verrijden. Ik weet echt niet wat die ik is, ik heb echt werkelijk waar geen idee. Het is zo hinderlijk, sorry dat die ik er is. Ik heb er echt een probleem. Het volgende ding wat hij zei was banaan, wat gezellig. Het gezelligste aan een banaan is dat er een emoji is, maar die ga ik niet voor typen. Volgende ding wat hij zei was kikker. Kikkers zijn geweldig. Volgende ding wat hij zei was Chinees. En daar word je toch zo blij van. En ik heb het gevoel dat hij niet meer suggestie... Oh nee, hij deed random tekens. Dus ik ga dat niet, daar niet iets mee doen. Dus ik laat je maar even. Het volgende ding wat ik nu ga doen is de live chat van de vorige bekijken. Want als ik de live chat van de vorige heb, dan kan ik een leuke stream daarmee maken. Ik ga meer doen. Ik doe slak erbij. Want slakken zijn zo geweldig, daar heb ik jou naar vernoemd. Het is een slak en dan komt melk uit mijn tepels. Nee hoor, dat gebeurt niet. Maar het volgende ding wat hij zei is, leven dino's nog? Dus dino's, dat wordt wat ik ga typen. Het volgende ding wat hij zou zeggen, dit gaat veel langer duren dan het liedje, was apen zijn cool. Ik verander dat naar apen, maar dat zei hij toch wel later. Dus ik schrijf gewoon apen nu, want dat is het volgende ding wat hij gaat zeggen. Maar ik ben slecht in typen, dus ik schrijf pain. Pain is met een E is echt apart, want ik heb geen idee wat het betekent. Ik kan jouw ding niet bekijken, want dat is zo leuk. Het volgende ding wat hij zei was moeder. Dat is zo geweldig. Moeder, dat is zo leuk. Nou, dan komt de volgende. Juan is het volgende. Dat is toch zo mooi. Juan, leg is weg. Appelmoes, vogeltje. Oeh, ja. Ik ga even kijken wat voor random shit je zo in de chat gooide. Appelmoes en tijd voor de vogel. Tijd voor blijheid, dat is leuk. Oh ja, vogeltje is weg. Nee, is het vorige ding wat hij zei, maar dat ga ik niet opschrijven, want dat is gewoon saai voor een liedje. Volgens mij heeft hij niks anders gezegd. Ik kijk in de laatste. Het laatste was er alleen maar het enige bullshit draken. Nee, grapje, dat was niet hagedissen zijn geen draken. Ik kan niet eens daar de ding van terugkijken. Dus je hebt letterlijk niks gezegd voor verder in de roulette. Dus dan ga ik de roulette draaien. Zoveel random shit, dat is wat ik heb. Oké, er zijn 7 te veel opties. Wat haal ik weg? Gewoon, nee man. Wat haal ik weg? Ik haal Thomas weg. Ik haal Brein weg. Ik hou goudvis weg. Ik hou links weg. Ik hou wat weg.
Ik hou hun weg. Ik haal je moeder weg. Ik hou jij geit weg. Heb ik nu genoeg? Nee, we kunnen beginnen. Het wil niet beginnen. Leg is er. Ja, te laat. Vis is weg. Juan is er nog steeds. Dat is toch zo mooi. De roulette wil niet beginnen. Dus dan gaan we maar dood. Jezus, ik flikkerde van de trap af. Dat is gezellig. Nu is het zo dat mijn telefoon een wit scherm heeft. Dus ik ga gewoon over vissen hebben. Vissen zijn zo mooi. Ze zitten overal in het water. Maar als je water zoekt zonder vissen, gebruik je de kraanwater. Ik ga gewoon over Juan zingen. Juan is zo'n leuke man. Juan maakt alles gezellig. Juan is zo erg fun. Ik zit nu echt veel te lang te streamen. Kijk naar mijn mentaliteit. Ik kan de chat niet meer goed bekijken. Oh ja, daar is hij. Wat fijn. Oké, nu praten we over slakken. Slakken zijn zo cool. Slakken die bestaan al dagen. Ze zijn ook zo cool. De slak die ik getent gaf met zijn pasta. Zijn pasta was volgens mij vergiftig. Ik geloof niet dat het plakt. Waarom zou het plakken als het alleen maar een slak is? Ze zijn niet zo plakkerig. Dat is niet wat ze doen. Plakkerige slakken zijn zo erg bullshit. Ik zit nu te kijken naar mezelf. Geneukt voor de stego. Wat de fuck zit ik te doen? Leven dino's nog? Dat is pas een vraag. Leven dino's nog? Dino's leven nog. Alleen maar sommige, zoals vogels. Vogels die leven nog, maar vogels zijn anders. Vogels zijn geëvolueerd om te vliegen, maar dat is raar. Waarom zou je vliegen als je het grootste ding ooit bent? Een meteoor. Oh shit, die komt naar beneden. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, ik ben dood. Maar dan is het volgende. Wat er kwam. Apen zijn cool, dat is waar. Oh, wat doen we nu, aap? Ik ga nu gewoon zingen over een aap, niet over de vraag. Of het statement. De aap is zo cool. Hij leeft nu al jaren. Maar sommigen willen nog steeds vragen. De vraag is, moeder, heb ik er een? Mijn moeder bestaat nog, maar dat is voor Veen. Ik heb geen idee wat ik nu zing, het is hetzelfde. Ik zit nog steeds met geen idee te zijn en ik ga nog de rest van de dingen opdoen. Juan! Juan is zo cool, Juan is zo mooi. Waarom zei je pasta pesto? Ik weet niet wat dat betekent. Pasta pesto is pasta pesto, pesto, posta, pusta, puta. Wat zou je doen als je een appel in je broekzak? Ik zou dan verwachten dat hij daar zat. Ik zou hem eten, zoals je vroeg. Ik moest een appel eten. Waarom crashte ik? Verder gaan we met het spel. Oh, dit was gewoon zo. Oké, ik start het spel opnieuw toe, want waarom niet? Oké, wacht even, ik doe het even van volgorde. Leg is kut, leg zit op ark, leg is weg. Hegga ben je, slash B, D, F, G, S, D, E, G, pasta pesto. De leg is weg, leg. Hegga ben je, vogel, appelmoes. Haga bagga, hawappa, ja, ba, ja. Nee. Oh ja, dit is het liedje vooraf nu. Ik kan de reactie niet bekijken. Oh ja, er is een sekschat reactie op de vorige. What the fuck is er mis met de wereld? Ik ben nu klaar met mijn liedje. Ik kijk of er nog meer suggesties bij toegevoegd zijn. Nee, vis, peper, LHBTQ-vlag. Ik weet niet of er nu meer bij zit. Cowboy. We praten nu over pp's. Oh ja, het is tijd voor seksed. Seksed is toch zo mooi? Oh ja, seksed. Nu is het tijd voor de volgende. De LHBTQ. Misschien zijn er iets te veel letters toegevoegd. Wie onthoudt er nu? Oh ja, de mensen die hierbij horen. Die zeggen dat er problemen zijn. Welke problemen? Alleen in andere landen waar zij niet bij horen. En waar zij niet eens een deel van zijn. Zeg er nog wat. Wat is dat voor vraag? Is dat een... Oh, oké, dat is de rechte deel van de porno. Ik ga het nog eerst over hebben over cowboys. Ik weet dat liedje over de cowboy niet uit mijn hoofd. Dus dat is lekker een probleem voor jou. Cowboys zijn zo cool. Een aardappel is beter. Stanley stood for a long time in one spot. Dat moet je It's weten. part of the game. He likes to see how long he can go without dying. So far, he's doing Nog geen excellent. suggesties nodig. And if he En dan just stays is het right klaar where met he mijn is, kwestie. I'm sure he'll keep up that good momentum. Stanley knew the office layout Hij is like the zo back of his... hinderlijk. Ik zet hem nu uit. Ik vermoord iedereen. Dat is wat dat betekent. Ik heb letterlijk niks om over te zingen. Omdat het vorige wat je zei zo'n zwart doosje is. Ik kan daar niks mee. Sorry.
Dan praat ik over het feit dat langzame modus hier aan staat. Ik deed langzame modus aan, want iemand heeft vorige keer gespamd met heggebje, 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 bje, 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 bje. Ik ga dat weer zingen, want dat klonk er door iets wel leuk. Heggebje, heggebje. Oké, wacht even. Oké, zit nu gewoon alles wat je ooit zei. Nee, geen leg. Ha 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 ba ha ha ja baba ja. Appelmoes, appelmoes, vogel, heggebeje, je, leg is weg. Heggebeje, je, slash, b, dfg, sd, hey, g, pasta pesto, Juan. Wat zou je doen als een appel in jouw broek stal? Oh, hij stal mijn broek. Ik dacht dat hij erin zat. Jezus Christus, dat viel mij nog nooit op. Vraagteken. Moeder. Hallo kleine Thomas. Dit is nog steeds niet mijn naam. Ik heb geen idee waarom je zou denken. Ik ben de Kikkerman. Ik ga mijn naam veranderen. Zelfs al heb ik nu een conclusie gemaakt dat ik in alles mezelf een kikker noem. Ik heb mijn Call of Duty naam veranderd. Maar nu heet ik de Kikkerman. 2856, toch? Oké, ik zal hier even wat moeten wachten. Ik ga nog 1 keer het uitspreken. Maar ondertussen ga ik blijven zingen. Ik heb geabonneerd. Check mijn account alweer. Refresh, aap, hoe... ik had het veranderd. Apen zijn cool. Leven dino's nog steeds. Kan je eieren leggen? Allemaal, ja. Maar ik kan geen eieren leggen, want ik ben een man. In het echt. Komt er melk uit je tepels? En nee, dat is niet weg. Technisch gezien zou een man dat wel kunnen produceren. Maar een man van een kikker zou dat nooit kunnen doen. Het is wel apart om hoe je dat kan krijgen. Maar het is raar. Genetische manipulatie is toch zo erg vaag. Er komt wel melk uit jouw tepels. Ik ben benieuwd of je al gereageerd hebt op de vraag voor meer zangdelen. Als ik jou zou blijven zingen, want ik blijf maar praten tot en met ik bij jou kom. Ja, slak, ik moet gaan. Ik moet niet echt hoor. Tijd voor verder te gaan. Stop met emoties sturen, alstublieft. Oh, geit, hey, moeder. Ik kan je nauwelijks horen. Doe het geluid van de game zachter. Oh, geit. Jij geit. Ik kan je nauwelijks horen, poephoofd. Ik kan je nauwelijks horen, poephoofd. Oh, wat episch. Wat vind je van kippen? De Deer Simulator. Oh, wat een gimpen. Kat. Oh, hond. Oh, ga naar poëten. Ga naar links. De goudvis. Wat is er mis? Omhoog. Poep. Poepie poep. Ik moet ontsnappen. 1,5 meter. Je begreep het niet. Dus ik blijf hier maar kleven. Poepie. Oh, poepie doepie. Oh, poepie doepie. Ik ga dood. Oh, mijn brein. Er is niks. Dus ik praat over mijn pik. Oh shit. Dat was ietsjes te ver. PP is er nog niet. Maar nu hebben we het over de kikkers. Oh, dat leger van kikkers. Ik tel er 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dat is in het al 14. Oh, lololo. Volgende keer hebben we het over die trein. Oh, die trein ging weg. Oh, die trein pakte Thomas weg. Thomas is er nu niet, omdat hij niet de melding aan heeft. Als ik jou was, zou ik dat doen en elke dag kijken of ik stream. Als ik jou was, zou ik vaker kijken of ik stream. Want ik maak de laatste tijd niet meer filmpjes. Dat moet je zien.
Er is een kans dat ik soms nog een filmpje maak, hier en daar. Maar dat geeft deze leuke one-to-one zangtalent niet tot waarheid. Ik kan toch niet editen, de streamen verandert niet veel. Premiers kan ik ook, maar dat zorgt niet voor die one-to-one. Ik ben bang. Oh, ik ben bang. De banaan komt in je wang. Oh, die kikker is er al. De melk, Chinees. Oh, veel Chinees. Chinese tekens overal. Dan komt er een uitroepteken. Apenstaartje. Hashtag dollarteken. Percentage. Omhoog wijzend pijltje. En sterretje. Haakjes. Plat streepje. Plus. Gehandicapte haakjes. Gedeeld door. En ik weet dat het een dubbele punt is. Maar dan komen de haakjes. Andere haakjes. Die haakjes zijn voor zinnen. Maar dan komt er een streepje. Maar je wist niet wat je betekende. Dus dan komt er een pijl en naar die pijl wijst een pijl en naar die pijl wijst een pijl. Dan krijg je dat rare tekentje dat in Minecraft betekent dat je je actuele coördinaat moet hebben. Gewoon. Hoe lang moet ik stoppen voor die puntje? Maar dat ga ik dus niet doen. De vis en de pp. LHBTQ heeft te veel letters. Daar ga ik mee. Is het nog zo dat je een paperclip hebt? Dan hak ik die komkommer mee weg. Plas. Ik hou van kipjes. 1 en 2. Ik heb Alzheimer's. Een tandenborstel. Potplant. Een doos. Het is tijd voor je laatste ding. Het is tijd om je laatste suggestie te zetten voor waar je wil dat ik voor zing. Als ik zing, dan is het zo leuk. En dan lig je in de deuk. Ik ga niet zingen over dozen, potplanten of tandenborstels. Ik ga zingen over het volgende ding. Ik weet niet wat dat is. Ik zit nu gewoon te wachten tot je typt. En misschien typ je ook nooit. Hoop ik niet. Tijd voor de opening. Jouw komst. En deze deur zit. Door deze deur zit wat jij gaat suggesteren. Maar je hebt nog steeds niks gezegd. Wat is dit raar? Ben je dood? Ben je moot? Ik zal hem ook gewoon mijn eigen favoriete dingen uit kunnen kiezen. Maar nee, jij hebt de keuze. Ik had het zelf kunnen doen, maar nee, dat deed ik niet. Ik deed het voor jou. Ik doe wacht voor jou. Ik doe alles voor jou. Jezus, kot, bijna. Ik heb vandaag papier gegeten. Dat is volgens mij niet alles te goed. Maar dan komt het volgende deel. De vogeltjes fluiten. Jezus Christus. Eindelijk de middelste middeleeuwse ketchuppot. Je ziet hem staan, je ziet hem daar. De middeleeuwse ketchuppot bestaat al zo lang. Ik zie potten. Oh shit, ik heb mijn microfoon gesloopt. Dat boeit niet. Het gaat zo weer goed. Kijk naar deze Skyrim achtergrond, man. Maar de middeleeuwse ketchuppot. Oh ja, waar kwam die vandaan? Ik kwam uit de middeleeuwen. Dat is zijn baan. In de middeleeuwen was het volgens mij gebruikt voor meerdere dingen. Ik ga het nu googlen, zodat ik een leuk liedje kan maken over een middeleeuwse ketchuppot. Doos! Is de doos. Nee, ik ga niet een One is the Loneliest number met doos doen. Oh, oude geit. Ik ga ook niet parodies maken. Oh, ik zou huilen als ik dat zou doen. Middeleeuwse ketchup. Pot. Middeleeuwse ketchup. Het eerste ding in de middeleeuwse tijd wat ik over ketchup kan vinden. Harst, Kessel, groene ketchup, blokkeren, akkoord, boeit niet. Van komkommer en paprika. Ingrediënten. Voor 1 tot 10% personen. Ik heb geen idee of dit middeleeuws is of niet. Maar ik ga de ingrediënten. Voor 1 tot 10 personen moet je 4 komkommers, 2 uien, 2 groene paprika. Waarom noem je nou een pig? 2 paprika's, een halve liter gewone azijn, 150 liter suiker.
150 liter, 150 gram, Jezus Christus, liter zoveel zijn. Halve theelepel rode peper of wat meer naar smaak. En een stuk of 10 bolletjes zwarte peper. 2 eetlepels en mosterdzaad. Dat is toch de groene hartkessel. Maar nu praat ik over de kip, over de varken, want daar weet ik veel meer over. Varkentjes zijn zo lekker. Als je het nog niet wist, smaken ze naar mens. Varkentjes, varkentjes, varkentjes. Later, klootzak, Jezus Christus, je gaf echt geen één goed liedje, man. Oké, de